Hallo allemaal, welkom weer bij Natuurlijk Gezond Slank met Julia Kang. Vandaag gaan wij onze eigen tandpasta maken. Kijk, ik heb hier een gewoon normale tandpasta, gewoon uit de drogist. En als ik dan kijk naar al de ingrediënten die erin zitten, dat is aqua, nee dat is gewoon water, sorbitol, hydrogene silica, glycerine, pentasodium triphosate, PEG6, sodium laurylsulfate, alumina, xanthium, titaniumdioxide, coca, het is al niet eens meer uit te spreken, chondrus, crispus, sodiumfluoride, sodiumsaccharin, sodiumhydroxide. Nou, kortom, allemaal onuitspreekbare ingrediënten die gewoon niet goed zijn. En helemaal niet voor kleine kinderen die dus toch meestal grotendeels de tandpasta gewoon doorslikken. Dus ik maak gewoon een gezonde, zelfs eetbare tandpasta. Dus dan gebeurt er ook helemaal niks als kleine kinderen dat doorslikken. Met maar gewoon weer 3 ingrediënten. Want ik zeg altijd maar zo, hoe minder ingrediënten erin zitten, hoe beter. De hoofdbestanddeel van mijn tandpasta, dat is toch weer de kokosolie. Ik heb al heel vaak uitgelegd hoe goed kokosolie is voor je gezondheid. Om gewoon op te eten, op je brood te smeren of mee te bakken. Maar waarom is kokosolie nou ook zo goed voor je tanden? Nou, onlangs is er een onderzoek geweest en daaruit is gebleken dat kokosolie helpt tegen gaatjes. En dat klopt, want ik heb al eerder uitgelegd, kokosolie is ook desinfecterend en het doodt de bacteriën. Dus het is ook heel erg logisch dat zij dus de bacteriën in je mond doden. Verder, zuiveringszout, oftewel baksoda, oftewel binatriumcarbonaat. Want er zijn verschillende namen hiervoor, zoals de een zegt zuiveringszout en de ander bakingsoda en weer ander gewoon baksoda. Maar het is allemaal gemaakt van 100% natrium bicarbonaat. Dus daar moet je heel erg op letten dat dat erop staat. En natriumbicarbonaat, dat heeft ook een bacteriedodende functie. Dus daarom is het ook heel goed om het in je tandpasta te doen. En het is ook absoluut niet schadelijk. Dan optioneel een beetje stevia. Want sommige mensen vinden het toch heel erg lekker om een beetje een zoete, frisachtige smaak te hebben aan de tandpasta. Maar het hoeft totaal niet. En dan inderdaad de etherische pepermuntolie voor de pepermuntsmaak, de frisse pepermuntsmaak. Nou, wat zijn dan de verhoudingen? Je begint met 2 eetlepels kokosolie. Gewoon weer de biologisch koud geperste kokosolie. De kokosolie die is gewoon een beetje hard, maar dat is helemaal niet erg. Je moet alleen dan straks een beetje harder roeren en stampen. Nou, de verhoudingen komen ook niet heel erg, het gaat ook niet op gram of zo, weet je wel. Een beetje een volle eetlepel of een minder volle is niet zo erg. En dan 1 theelepel natriumbicarbonaat. En dan optioneel, kijk, als je het voor kleine kinderen maakt, dan zou ik er geen stevia door doen. Want stevia is op zich wel beter dan aspartaam. Maar ik ben eigenlijk niet helemaal voor stevia. Want de natuurlijke stevia, dus gewoon de gedroogde stevia blaadjes, dat is hartstikke goed. Dat is gewoon puur natuurlijk. Maar dat is hartstikke duur. Dan ook hier in Nederland niet verkrijgbaar. Maar de stevia die je in de supermarkt ziet, dat is eigenlijk gewoon geraffineerde steviose. Dus dat is eigenlijk ook niet echt natuurlijk. Dus echt als je het per se wilt, dan doe je daar gewoon nog een heel klein beetje erin. Of een beetje meer als je wel wat zoeter wil. En dan, ik zelf vind het lekker als er een lekkere sterke pepermuntsmaak aan zit. Dus ik doe zelf er echt iets van 10 druppeltjes in. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Maar ja, als jij wat minder scherp wilt hebben, of juist wel wat scherper, dan kan je er gewoon wat meer in doen. Maakt helemaal niks uit. Is ook helemaal niet schadelijk. Ja, je moet natuurlijk niet heel zo'n potje op gaan eten. Nou, en dan is het alleen maar een kwestie van alles door elkaar roeren. Nou, en als jullie zien dat als je op het moment dat je alles door elkaar gaat roeren, dan komt er natuurlijk wrijving, dus hitte komt er dan uit. Dan wordt die kokosolie, die wordt dan zacht vloeibaar. Dus dan op een gegeven moment hou je dan eigenlijk een beetje hele zachte smurrie over. Dan denken mensen van, ja, moet ik daar nou mijn tanden mee gaan poetsen? Nou, het is dan eigenlijk de bedoeling, het kan in principe wel. Want als ik dus mijn tanden poets, dan doe ik het gewoon in die vloeibare vorm. Dan doop ik gewoon mijn tandenborstel erin en dan poets ik gewoon mijn tanden. Maar sommige mensen vinden dat toch geen fijn idee. Dan doe je het gewoon in de koelkast. En dan ongeveer een kwartiertje voordat je gaat tanden poetst, dan haal je het uit de koelkast. En dan is het een beetje zachter geworden. En dan kan je gewoon daar een drop van op je tandenborstel doen. Zoals je met tandpasta doet. Ga je met je tanden poetsen. Kijk. Nou is het eigenlijk al klaar. Kijk, zoals je ziet is het een beetje gewoon een kneedbare, vloeibare massa geworden. Nou, dat doe je dan gewoon. Ik heb het nu even in zo'n potje gedaan.
Maar je kan het niet in de tube doen. Dat is heel erg moeilijk. Maar ja, je doet het gewoon in een potje. En dan 's morgens voor als je je tanden gaat poetsen. Dan doe je gewoon een klodder. Doe je tandpasta. Die dip je in het potje. Dan doe je gewoon een klodder zoals je echte tandpasta erop doet. Dan gaan we lekker tanden poetsen. Nou, dit was het weer. Tot de volgende keer. Doei!